Kun je me een K3-versje? Ja, alle kleuren. Van de regenboog, hand in hand, oog in oog. Heiger! Wee! En wie zal even shoppen, hè? Eigenlijk met zaken even een joggingpak, hè? Want hij groeit als kool. Ik krijg hem te langer voeten, jongens. Goeiemorgen, een naaie dag. Wat kun je weer doen? Frietjes even in dit mandje doen. We gaan even naar de hensjes staan en dan mag je hier even een paar bandjes in. Dan kun je hem zo goed zien en aaien, hè? Ja. Ja, waar neemt de man mij? Als Lois nog in kant vasthoudt. En Famke, je kan beter in die hand. Die hand. Zo, neem hem maar mee. Kom Hildo. Oh, wat leuk. Dat doe je in het midden. Oh ja, als Hildo hem nog in het midden vasthoudt. Nou, maar Sjen, ren maar heen. Zullen we eens even een paar hensjes vangen kunnen en dan even lekker aaien. Nou jongens, ik ben op stap met K3. Maar die maar even zien. K3 en de hensjes gaan wassen. En hoe volle hinderkel wij? Zo. Zo. En we hier nog even telt. Hoe gaat het? Ja? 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 Zo'n hintjes. En K3, hoe volle ben die dan? Ja, 1. Twee famkes en zo'n hintjes. Nou, zullen we eerst de beestjes even eten en dan plakt tante dan even hintjes voor je. Hey, goeiemorgen. Hallo. Ja, goed zo. Zet hem hier maar op de bak. Zullen we hem hier bovenop zetten? Zo. Nou, zal ik eens even fijn zien. Zo. Draaien, voor je hem elke keer. Zullen we het even chill letten? Neem ik hem even maar, ja? Als baby's letten. Shit, kom jij eens even. Laat je hem eens even zien. Draaien hintjes verder. Draaien. Voorzichtig, hè? Hou dat keer het van. Hou dat keer, maar wel voorzichtig vasthouden. Tante helpt jij. Wacht. Hé, wacht. Zo. Dan pakken we zo. Zo. Want je moet net kniepen, hè? Dat is hier eronder. Oeh, kriebelt dat een beetje? Kriebelt een beetje, hè? Je zit ons beter aaien. Want we kunnen niet vleugeltje op tillen. Dat doet ze een beetje zeer. Dit is leef. Ja, dan maar laten in. En hoe heet is het? Lois, Famke en Ildo? Ja. Dit ben Lois, Famke en Ildo. Dat is Hilda, dat ben ik. Dat is Lois. Oh, ik vind het goed. Even. Maar men die even helpen, dat kan wel. Ik heb vast. Ja, dat mag wel. Shit, of op één hand. En het poortje viel dan een beetje gek. Maar dan moest op één hand zijn, dus de oor er een beetje heen. Dan kan je er net voortvliegen. Waar was dat? Kom maar een beetje bij de bak. Bij de bak. Zo. Dus, gebeurt niks. Je bent gewoon scenarisch. Gebeurt niks, maar als je tand dat op gaat. Doe er niks. Doe het net zeer. Waar was dit? Kom maar, Lois, even op knibbeltje bij tante. Kom maar. Goed zo. En als de oorhand een beetje oorhinnen staan. Als dit, nee, oorhinnen. Bovenop. Zo tante ik doet. Mag ik even aardig? Goed zo, Lois. Wat flink, Lois. En dus heel voorzichtig er weer in. Zeker pakken? Ja. Zo. Schattig, hè? Dit is mooi spul, jongens. Dit is mooi spul. Oh. Schattig. Vind je hem zo schattig? Ja. Ik ook. Zulke makkelijk. Zullen ze weer bij hun mem brengen? Want ik denk dat ze wel heel graag weer naar hun memje willen. Wat denk je? Ja. Hoppa! Nou, geef een blokje op? Ja, Oké, nou, geef een blokje op. Het is echt heerlijk waar. Nou, ik ben op paard met K3. Hé, dat is de heid. Dat is de heid, de wanne. Hallo, wat hast u mooie bandjes. Wow. Wat hast u mooie bandjes. Zo'n mooie bandjes. Je rent de verkeerde kant op. Je rent de verkeerde kant op. De bult op, jongens. Kom de bult op. Ja, dat is 1. Dat is 2. Noem het 3, kom maar. Oh, ja. Ja, kom maar bij. Ja, ik jet een kikkerplonzen. Zie je me, Mac? Nee. Kikkertje, we best. Kikkertje.
Ik zie het net. Hij is onder waterdoek, denk ik. Hey. Kom maar, even verder. Hij is heel snel onder water gaan. Een groot piratenschip. Net op. Nee joh, dat mag ik maar net joh. Als erop staan, dat mag wel, maar dan moet wel een beetje irritant blijven. Oké. Hier blauwe, zo. Ho, net bij het water. Hier steenblauw. Blauwe zak? Ja. Hier een beetje steenblauw, ja? Net naar de andere kant rennen. Van, kijk. Wauw. Doe ik denk. Dat dacht ik wel. Nou, maar misschien wel mooi. Ben je hem de piratenkaart rijden? Piratenvrouwen. De piratenvrouw, ja. Dat ben je. In K3 jurkjes. Kun je me een K3 vestje? Ja. Alle kleuren. Van de regenboog, hand in hand, oog in oog. Alle kleuren van de regenboog. Ja, beginnen we dan. Kom maar, eerst in. En dat is in. En dat is 2. En dat is 3. Go. Pak hem, Heine, Beppe. Pak hem. Pak hem. Wat lekker warm, jongens. Ja, heerlijk. Ja, dat helemaal. Wie had de hintjes even in deze bak hoor? Dan konden ze mooi zien. Dat wil leuk. Dat is nou weer uit, maar En hoe vallen we in er nou, nog? zo. Zo, dan hebben we hier 3 in de bak, hè? Ja. Ja. Oh, alle 3 in. Ja, Famke pakt even niet meer vleugel. Ik zei dat maar net. Hier wat mooi, maar het is goed, Kaam. Zo waar het in ieder geval wel, dat is het mooiste. Ja, wat voor gloedje bakken ze, hè? Ja, hè? Wel heel schattig, hè? Oh, een slakje. Ja. Nou, wie ben we thuis? Kom Hilda. We doen nog even de blomkeswetter aan, hè? Die hebben we wat verlet van wat drinken. Het is heel tijd warm waar. Slak, hè? Neem ze mee? Ja. Beschrijkt die mem van vroeger. Ik nam ook altijd alle beestjes, maar. Gauw. Wat maak je dan? Nee. Let maar lezen, ja. Die wil je even boeten blijven. Kom, pakken we een wetter van de blomkes. Was toen ik een gieter? Mag ik een gieterke voor die pakken? Ja. Oké. Nou, 2 gieterkes. Hier van mij en hier van Ilda. Zullen we eerst tussen mij? Ja. Pak doe die maar. Je hebt alles er maar in. Je kan alles wel broeken. Je hebt hem maar helemaal leeg. Goed zo, meid. Nou, dat we dan een keer wetter en ik go wat ver. Hoe zit ik nog een plantje? Dat weet ik nog. Ja, dit is niks. Dit gaat voort. Ja, mem haar is vol. Ilde haar is echt vol. Goed zo, meid. Help zo flink, man. Zo, alsjeblieft, Blomke. Lekker drinken. Nou, kom jong, geef je wat eten. Nou, we gaan eten op. Ilde lijkt op bed. En dan zal ik toch even wat werkdingetjes eraan. Lekker mij erdoor iepen, dus lekker heel binnen, heel boeten. Als ik boeten zitten, dan zorg ik net zo goed dat er op een laptop staat. Dus dat kan helaas net. Maar ze viel toch een beetje binnen boeten. Dus ik zal even wat werkzaakjes doen. En dan ga ik nog 2 maanden mijn was die ik opvouwen maat. En als Ilde dan aan zijn wekker is, dan zoek ik nog even naar de bandjes staan bij Klaasje. Want ik hier beloofd dat ik een boekje van lezen zou. Ik had een naaiboek gekocht bij de AVOEK van Lida Dijkstra. En ja, die hiek van de morgen, maar het is van de morgen meer van Kaan. Maar ik zei, kom vanmiddag weer waarom. En dan ging ik nog even lezen. Dus dat stiert een beetje op de planning. Eerst even werkzaken. Zo, werkkleer. Waskleer. En ik hier nog een naai bikinietje binnenkreeg van Ildo. En hij is zo schattig. Check dan. Zo lief. En nou je speeltjes, maar weer fruitdingetjes. Die passen er ook wel heel leuk bij. Zo. Dus moet je hem even zien. Dat is zo cute. Ik denk wel dat het broekje nog iets aan de grote kant is. Mijn zwempamper in het bol. Maar anders naai ik hem even een beetje in. Dat hij de ek past zonder zwempamper. Het topje past wel. Dus super, super schattig. Een wettermeloentje. Wie neemt zo lekker boeten aan het bordje, vooral ja? Die Beppe. Zo is het skummelie. Oh, ga ze een kersentje erop maken. Ja. Wat mooi. Doe daarop. Ja. Zo, opgehast. Pak hem. Ja, zie de takjes aan. Zo. Ik had...
Mijn famkaas nek even, hè? Ik kan even ruilen. Oh, in de takjes, Fabi. Nou, Heger. Heiger! Heger. Heger. Wee! Heger. Wee! Heger. Nou, die vrouwen van mij zullen wel even boeten. En we zullen even shoppen, hè? Eigenlijk met zaken even een joggingpak, hè? Want hij groeit als kool. Ik krijg een paar lange voeten, jongens. Al die broeken ben te kwaad. Dus even zien of we een mooie joggingpak van zaken scoren kunnen. En ja, dat houdt van shoppen, dus die hoeven alleen mij, hè? Ja. Op, naar dak op. Dat is wel heel cute, hè? Iets, denk ik. Ja, zou er iets wezen? Tomaat het onder. Ja, dat is het. Zij is hier. Oh. Nou, zullen we even zien. Hoi. Lukt het zaken? Oh, die is mooi. Echt heel cool. Oh, wauw. De broek is bij ons. Misschien lijkt het dan wel wat los. Skatten. Oh, die past er perfect bij, hè? Ja. Dit is ook leuk, Jana. Niet zo kreeg ik wel. Dus ik weet. Cool. Maar we helpen. Oh, dat is wel lekker, hè? Zo'n broekje. Alleen het is wel een beetje te grut, want het is een beetje te breed. Nou, en maar zo zien. Later. Nou jongens, we zijn echt super goed slagen. Wij gaan weer op naar de Treije Vrouwen in Broeksterwaard. Maar Zaken gaat mee joggingpak. En dat moet er al weken. De haring. Yes. En Jaren en Zaken bij zijn leven mee weer raspt het ziers op de heljen. Handig had die bij wat ouder worden. Kijk mooi zitten blow. Doei. Net een winkel leegkipje, hè? Nou, ga ik even muziek luisteren. Daar is ze. Slagen. Mooi. Toppie. Yep. Wat doe je, hè? Go voort. Oh nee, mij. Ah, boefkes. Gaan we wat lekkers kocht? Hier, kijk die. Maar zoekerspin. Wat is het, zoekerspin? Ja. Oh, doe raak. Nou, dat mag wel. Vooruit, ik ben de minste net. Oekebakken boel. Zeg even zien wat voor leuk verhaaltje jullie sturen, jongens. Zullen we hier beginnen? Ja. Bim, bam, klok zei het zoon. Nou, maar ik raar. Het is nog sabbatier, het is echt wat te gauw. Nee, wie had er al hoorn? De klok zei van zoon. Dan maak ik eraan. Dus ik ben het te gauw. Ik en de zinnen willen aan een nieuwe dag beginnen. Tje, zo'n horen, zei de klok. En mem denkt van, oh nee, nou nog net van bedje, is nog eerst betierd. Doen we nog een iets. We willen lekker fit, we willen iets. Zeg, wat hebben we? Tjunker het olifantje weg? Ja. Kala. In de karre. Dat is gek. Dat is gek. Een olifant in de karre. Zullen we hem eens lezen? Wow. Maak ik een kat? Nee, mijn leven schat. Maak ik een moes? Die komt je net in de hoes. Maak ik een fret? Nou, dat maakt me net. Maak ik een marmot? Ga je nou eens voort? Ik steer je druk te wrotten, dan rins me van de voeten. Oh, maak ik dan een olifant, een panter en een chimpansee? Een olifant, een panter en een chimpansee? Maar dat is een goed idee. Die kan men best betellen. Die zullen we mooi voortheljen. Kent er net. Nee. De kent er net. Wat had je hier? Een olifant, een panter en een chimpansee. Aap. Shit, dit was het in het winkelwijntje en die zit in het mandje. Als je die kocht. Oh, wat een gekke gekkies. Tja. Ja, de stofzoeker. Lezen we ook een keer verder uit het boekje. Boekenbakken. Boem. En we zijn weer thuis. Ik zal samen wat eten, maatje. Maar ik zie me eerst even chillen waar we nooit uiteindelijk voor zaken kocht hebben. Zullen we dan chillen te zaken? Wat hier we kocht zaken? Een naaie trui. Een trui. En een broek. En zaken tussen zo. We hier een eerste crème, maar doe voest is blauw mooi, hè? Ja. En van mij. En ik heb nog wat gevonden. En wie nog wat van Ildau. Zie je Ildau? Zachte hartjes. Een soort hartjes, ja. Maar smileys, die past dan weer bij zaken. Bij de smileys. Nou jongens, wij hebben een... Hey, Jiske. We hebben een schitterend mooie dij. Jiske. We hebben van alles met dij hoor. Jiske. Wat zei ze dan Ildau? Voest het nou? Nee? Eerst in de boek, ja? Kom. Oh, je maakt me benen. Voest het nou een leuke? Nee, die maakt wel naar ben.
Ja, mij wel. Ja, maar dat wel? Nou, wat voest dit nou? Een Leuke. vlog? Abonneer. Zet een blauwtonk omheen. Oeh, dat is hier een beetje leuk. En via het net het chillen te downloaden van je tablet als telefoon. En naar je chitsvlog. Is dat een heel mooi?